Hier, in de Nicolaaskerk in Wiewert, ligt een eeuwenoud mysterie verborgen. Zo'n 300 jaar geleden werden er per toeval verschillende mummies ontdekt. Maar wat er nou precies met deze mensen is gebeurd en hoe de lichamen zo goed geconserveerd zijn gebleven, is tot op de dag van vandaag voor de wetenschap een raadsel. Het was een rustige zomerdag in 1765 en de zon scheen fel boven het kleine dorpje Wiewert. De Nicolaaskerk stond er zoals altijd statig bij, met haar oude muren die al zoveel hadden meegemaakt. Binnen in de kerk was het koel en een groepje timmerlieden was hard aan het werk. Ze herstelden de eeuwenoude vloeren, hun stemmen gedempt door de dikke stenen muren. Maar te midden van het getik en gehamer hing er een gevoel van onbehagen in de lucht. Alsof iets uit het verleden zichzelf aan het opdringen was. Een van de timmerlieden, zwijgend, verdiept in zijn werk, voelde plotseling een vreemde trilling onder zijn voeten. Zijn hand verstijfde boven zijn hamer. Met een mengeling van nieuwsgierigheid en angst begon hij voorzichtig de planken weg te breken. Het geluid van splinterend hout dat volgde klonk anders dan normaal. Hol en diep, alsof de kerk haar geheimen niet prijs wilde geven. En toen hij eindelijk een opening blootlegde, staarde hij in de duisternis van een onbekende ruimte. Hij voelde een ijzige windvlaag de diepte opstijgen, als de adem van iets ouds, iets dat lang verborgen was gebleven. Hij aarzelde, maar zijn nieuwsgierigheid overwon zijn angst. Hij pakte een flikkerende lantaarn en begon de smalle, met mos bedekte trap af te dalen. Elke voetstap weerkaatsend in de kille leegte onder hem. De muren leken te ademen en de geur van oude aarde en vochtige steen vulde zijn neus. Toen hij de voet van de trap bereikte, onthulde het zwakke licht van zijn lantaarn de contouren van iets dat zijn bloed deed stollen. Voor hem, in de halfschaduw, stonden rijen kisten, hun oppervlakken verweerd door de tijd. Maar dat was niet wat zijn adem deed stokken. Nee, het was wat erin lag. Want daar, in het flikkerende licht, zag hij een vrouw. Haar gezicht onaangetast door de jaren. In paniek draaide hij zich om, vluchtend uit de kille crypte. Hij rende de trap op, het licht van zijn lantaarn dansend op de muren. Boven aan de trap botste hij bijna tegen zijn collega's aan, die hem met hele verbaasde ogen aankeken. "Wat is er aan de hand?" vroeg een van hen. Maar de man kon alleen nog maar wijzen naar de donkere opening onder hem. "Daar beneden," fluisterde hij, zijn stem nog trillend van de angst. "Daar beneden, daar ligt iets wat nooit gevonden had mogen worden." De mummies van Wiewert vormen een van de meest intrigerende historische mysteries van Nederland. Gelegen in de crypte van de Nicolaaskerk in het dorp Wiewert in Friesland vertellen deze mummies een verhaal dat teruggaat tot de vroege 17e eeuw. Het begon allemaal rond 1609, toen de eerste van de uiteindelijk 4 mummies werd begraven. Deze mensen waren gewone dorpelingen wiens lichamen na de dood op een mysterieuze wijze opmerkelijk goed bewaard zijn gebleven. De mummies omvatten een jong meisje dat stierf aan tuberculose, een vrouw die op hoge leeftijd overleed, een man die leed onder een pijnlijk absces in zijn kaak en een goudsmid genaamd Stellingwerf. De laatste die werd bijgezet in 1705. Naast de fysieke resten is er ook een rijke geschiedenis verbonden aan de Labadisten, een religieuze gemeenschap die zich in de late 17e eeuw in het gebied vestigde. Deze groep volgelingen van Jean de Labadie, een charismatische en omstreden Franse predikant, zocht toevlucht in Wiewert na meerdere keren te zijn uitgewezen uit andere Europese steden. En dat was vanwege radicale geloofsovertuigingen.
Ze streefden naar een pure vorm van christendom, vrij van wereldse invloeden en vol persoonlijke piëteit. De Labbadisten hadden een grote impact op het gebied. Niet alleen vanwege hun intense religieuze praktijken, maar ook door hun intellectuele bijdrage en hun interacties met lokale adellijke families, zoals de Walta's, die een significante rol speelden in hun vestiging in het dorp. Dit alles draagt bij aan de fascinatie voor de crypte, die nu een soort bedevaartsoord is geworden, voor zowel geschiedenisliefhebbers als mensen die geïnteresseerd zijn in het paranormale. Een van de meest intrigerende verhalen die verbonden is aan de Nicolaaskerk in Wiewert gaat niet over de mummies, maar over een vrouw die vlak naast de kerk woonde. Haar naam was Beppe Antje en ze was een hele eenvoudige vrouw, maar haar leven werd getekend door een reeks tragische gebeurtenissen. Eén voor één werden haar kinderen ziek. En niet zomaar ziek, maar echt op een onverklaarbare manier, ook voor doktoren. En uiteindelijk stierven ze ook, één voor één. Tenminste, zolang ze naast die kerk woonden. De mensen begonnen dan ook te fluisteren. Zou de plek vervloekt zijn? Want zodra Beppe Antje de kans kreeg om te verhuizen, stopten de sterfgevallen. Het lijkt bijna alsof de kerk, of de grond daaromheen in elk geval, iets duisters met zich meedroeg. Toch wist Beppe Antje zelf de respectabele leeftijd van 102 jaar oud te bereiken. Een vrouw die alles verloor, maar zelf buitengewoon lang leefde. Is dat toeval? Of zit er meer achter deze plek dan we ooit zullen begrijpen? Vlak hierachter stond het huis van Antje en haar gezin. En ze ligt begraven naast de kerk die haar leven zo tekende. Elk jaar komen er vele bezoekers naar dit kleine kerkje om zich te verwonderen en om een blik te werpen op de historische figuren. De 4 eeuwenoude mummies, uitzonderlijk goed geconserveerd, trekken jaarlijks vele bezoekers aan. Het is het hart van de legende dat tot op de dag van vandaag blijft kloppen. De precieze oorzaak van de uitzonderlijke conservering van de lichamen is nog steeds een raadsel. Er zijn geen aanwijzingen dat er bepaalde balsemtechnieken zijn gebruikt of andere conserveringsmethoden. Ja, mensen speculeren dat het te maken heeft met de omgeving hier in de crypte, bepaalde luchtstromen of de grond onder de kerk. Het kerkje in het Friese dorp Wiewert ontvangt vele nieuwsgierigen die zich in de grafkelder willen verbazen over het wonder van Wiewert. Een aantal goed geconserveerde lijken die zonder balseming de eeuwen hebben doorstaan. Een bezoek aan deze grafkelder, een taboe doorbrekende vakantiebezigheid, kost maar €1,50. Maar je moet er wel van houden. De mythe van Wiewert raakt diepe thema's, zoals het leven, de dood en het onverklaarbare. En het is maar de vraag of we ooit de waarheid gaan ontdekken achter al deze geheimzinnige gebeurtenissen. Vond je dit nou een leuke video? Vergeet dan niet om te liken en te subscriben. En laat even in de comments weten van welk verhaal jij meer wil weten. Tot volgende week!